Welkom bij RTV Stichtse Vecht. Aan tafel zit vandaag John Engels. John Engels is een van de bestuursleden van platform Gehandicapten Stichtse Vecht. Kun je uitleggen wat het platform is? Nou, platform is dus eigenlijk een verzamelnaam voor ons. En onze doelstelling is eigenlijk dat wij proberen de belangen van alle gehandicapte mensen met een beperking in Stichtse Vecht te behartigen en te proberen dingen te regelen waar zij niet meer in staat zijn of in ieder geval die hulp te verlenen. En om wat voor beperkingen gaat dat? Nou, dat moet je dus heel breed zien. Het gaat natuurlijk, iedereen kent natuurlijk de mensen die vaak in een rolstoel zitten met een dwarslesie of een missen van een ledemaat. Maar het gaat ook over blinden, het gaat over doven, het gaat over verstandelijke gehandicapten. Heel breed. Met name hebben wij erg goede contacten met de verzorgingscentrum Amerpoort. En zodoende proberen wij voor die groepen ook wat te betekenen. In combinatie natuurlijk met andere instanties, zoals de gemeente, de overheid. En dan proberen wij in ieder geval die bekendheid naar buiten te brengen. En hoe willen jullie dat precies gaan doen? Nou ja, dat is dus eigenlijk doordat we hier zitten. Dat is al heel belangrijk, want wij hebben goede ervaring met RTV Stichtse Vecht. En de tweede plaats door de website die wij hebben, www.platformgehandicaptenstichtsevecht.nl. Daar houden wij bij wat we allemaal doen en daar kunnen de mensen ook invullen wat ze, als ze dus wat tegenkomen, en dan gaan wij er mee aan de slag of wij weten de mensen de juiste richting te geven. Want vaak is het zo dat de mensen dus de weg niet weten, zeker met deze tegenwoordige tijd. Maar ook door mensen wel eens aan te spreken op straat. Door te zeggen van hoe gaat het met u? Komt u nog wel eens wat tegen? Wat zijn uw ervaringen? En we krijgen dus berichten door, seintjes van raadsleden. Die dus ons attenderen bepaalde dingen om uit te zoeken. Ja, dus het gaat er eigenlijk om meer bekendheid en begrip te geven. Ja, wij gaan van twee standpunten uit. Dat is namelijk, eigenlijk zou ik zeggen, participeren. We proberen dus, wij vinden dus, en dat is ook een landelijk standpunt eigenlijk, dat mensen met een beperking zelfstandig alles moeten kunnen doen wat een gezond mens zou kunnen doen. En dan proberen wij de drempels daarvoor, proberen wij opzij te helpen. Maar niet alleen drempels in de zin van letterlijk, maar ook figuurlijk. Hè? Dus hoe ga je naar de overheid, welke balie moet je hebben en dat soort dingen. Daar struikelen veel mensen ook figuurlijk in. En dat, nou, daar komen wij dus vaak tegen. Onze prioriteit is eigenlijk een beetje op dit moment onder andere toegankelijkheid. En de toegankelijkheid niet alleen maar kun je ergens binnenkomen, is het bereikbaar. Maar ook kun je binnen de regelgeving je weg vinden. Ja, ik begreep dat dat ook terugkomt in jullie logo. Ja, in de logo hebben wij dus... Kijk, de meeste logo's zitten altijd met een rolstoel, dat is dan stereotyp. Wij hebben gekozen voor een open brug en proberen die brug omlaag te krijgen, zodat de mensen toegankelijk worden voor toegang krijgt. Dus de drempel van die brug proberen opzij te zetten, zodat de mensen overal binnen kunnen komen. Oké, en hoe gaan jullie dat nu aanpakken? Want wat is de toekomst, zeg maar, voor dat platform? Ja, wij proberen overal eigenlijk in mee te participeren. We hebben dus goede contacten met de gemeente. We zitten in klankbordgroepen. Bijvoorbeeld hier het Harmonieplein, waar we nu bezig mee zijn. Om te kijken of bijvoorbeeld de invalide parkeerplaatsen, of er een route wordt uitgelegd voor blinde mensen. Of er niet te veel obstakels zijn, bloembakken enzovoort allemaal. En zo proberen wij daar de gemeente mee te krijgen, dat ze daar dus mee rekening houden. En dat is ook, laat ik zo zeggen, ook door evenementen mee te doen met evenementen, met verenigingsmarkt. We gaan wel eens met Burendag doen we mee, met de Amerpoort, daar staan we met een stand. En zo proberen wij ook bekendheid te krijgen. En onze website blijft natuurlijk, en Facebook blijft natuurlijk toch wel een belangrijk punt waar wij mee zitten. Ja, want jullie hebben laatst ook een project gegeven. Ja, we hebben... Inderdaad, een project waar wij met RTV Stichtse Vecht ook contact hebben gehad. We hebben meegedaan met Koel op Wielen op Brokleden, de scholengemeenschap.
Daar hebben de docenten lichamelijke opvoeding hebben daar een jaarlijks evenement waarbij zij de leerlingen van de hoogste klasse kennis laten maken met wat het is in de rolstoel te zitten. Dat wordt beroepsmatig, bedrijfsmatig uitgeserveerd aan iemand die dat doet. Maar wij hebben als platform gezegd, nou, er zijn niet alleen mensen die altijd in een stoel zitten, in een rolstoel, maar ook, laat ik zeggen, blind. En dus we laten leerlingen ervaren wat blind is, door ze een spel te laten doen, geblinddoek. We laten ze ervaren wat is met één hand wat uit te knippen of een batterijtje te vervangen. We hebben dit jaar ook iemand, een grootmoeder, die dus een kleinkind had wat doof geboren is. Dus die ging aan de leerlingen vertellen hoe dat is om met haar kind, haar kleinkind te communiceren. Hoe dat geleerd wordt, hoe dat kind dat allemaal moet aangeleerd krijgen. Dat is heel interessant. De leerlingen vonden het ook heel interessant. Ze zijn onder indruk. En zo proberen we de leerlingen ook te laten merken wat doorzetten is en proberen wat van je leven te maken. Ja, dat ze daar echt begrip voor krijgen en bekendheid. Aan de andere kant willen wij de burgers en ook jongeren laten ervaren om eens rekening te houden. Hè, een beetje, wij noemen dat het emanciperen van de burger. Zo van, leer eens rekening houden, waar zit je je auto? Waar zit je je afvalbak? Waar zit je je kliko? Waar leerlingen dus ook, waar zit je je fiets voor het winkelcentrum? We hebben wel eens een actie waarbij wel eens een vriendelijke actie doen door een gele kaart te geven aan bijvoorbeeld bisonsporen, noem dat maar, bij het winkelcentrum. Je komt er niet doorheen. Albert Heijn in Breukelen, waar zet je je fiets neer? Iemand met een rolstoel, iemand met een scootmobiel komt er amper langs. Of in de bus met plekken? Met de bus met plekken. En laten we zeggen, ook dat zijn allemaal van die praktische dingen waar wij, nou ja, proberen ons best te doen om ons doel te bereiken. Ja, en jullie hebben ook een oproep, heb ik begrepen. Wij hebben een oproep, ja. Wij hebben een aantal vrijwilligers. En dat hebben we vooral in Breukelen en Maarsen. Maar in de andere kernen, zoals Kokkengen, Nieuwesluis, Nieuwetra, Tienhoven, Vreeland, zouden wij niet iemand die in het bestuur zit, maar iemand die ons wil attenderen op de dingen die verkeerd zijn. En dat kan zijn iemand die gezond is, maar kan ook zijn iemand die gehandicapt is, die een vrije tijd heeft om ons te adviseren, ons te helpen. En voor ons dus een keer te helpen als wij ze nodig hebben. Ja, dus eigenlijk op zoek naar een groep vrijwilligers die daarbij kunnen helpen. Heel vrijblijvend. Misschien één keer in het jaar, misschien twee keer in het jaar. Dat is heel sporadisch. Maar dat wij een naam en adres hebben, waar wij ook wel eens wat kunnen vragen. Hoe is de ervaringen daar? De laatste keer hebben wij een inventarisatie gemaakt. Hoe is de bereikbaarheid van de gezondheidscentra? Hoe is de bereikbaarheid bij scholen voor invaliden? Hoe is de bereikbaarheid bij de stations? En zo komen wij tot een lijstje en dan gaan we naar de gemeente toe om dat te onderhandelen, om te kijken of daar wel aan gedaan kan worden. Ja, oké. Mag ik u heel erg bedanken voor dit gesprek. Ja, jullie ook. Wilt u dus meer informatie of wilt u dus zich aanmelden als vrijwilliger, dan kan dat via www.platformgehandicaptenstichtsevecht.nl.